Hey windsurfers, de herfst komt er weer aan. Dat betekent veel het water op als het even kan. Tuurlijk wil je niet belet worden door de lagere temperaturen. Dan moet je goed voorbereid zijn. Ten eerste voor je comfort, ten tweede voor de veiligheid natuurlijk. Want in lagere temperaturen surfen kan anders ook gevaarlijk worden. Zorg dat je een goed pak hebt. Je hebt twee soorten materiaal. Dat rubberachtige spul, sharkskin. Houdt heel veel windchill tegen en is daardoor van zichzelf al heel erg beschermend en warm. Het is alleen iets minder stretchy. Daarnaast heb je dat hele stretchy spul dat heel soepel is. Die is minder beschermend, maar wel heel comfortabel. Je zal hem dus ook dikker moeten dragen, wil je daar dezelfde temperaturen mee aan kunnen. Mijn Ion Strike met korte mouwen, met sharkskin en thermolining aan de binnenkant. Kan ik tot een 10 tot 12 graden, zelfs met korte mouwen, nog redelijk goed doorvaren. Als het beneden een graad of 12, 13 komt, gebruik ik wel een hulpmiddeltje voor. Zet ik een beanie op mijn hoofd. Dat helpt in ieder geval weer wat extra warmte vast te houden. Daarnaast, als het nog kouder gaat worden, dan zal ik wel over moeten stappen op mijn winterpak. Dat is in mijn geval een Vapor van ProLimit. Die is 6 mm en 4 mm dik. Ook weer met een thermovoering van binnen. En die is comfortabel tot een graadje of 2 of ergens rond het vriespunt is het nog prima te doen. Dan moet ik er alleen, als het echt zo koud wordt, dan moet je ook nog rigoureuzere maatregelen nemen. In mijn geval betekent dat een hoodie opzetten. Een dikke 2-3 mm met thermovoering aan de binnenkant. Zodat ook je hoofd goed warm blijft. Want je verliest veel warmte door je hoofd. Maar niet alleen door je hoofd, ook door je voeten. Dus ook de schoentjes gaan belangrijk worden als het kouder gaat worden. En als je die schoentjes dan nodig hebt, dan gebruik ik zelf een 5,5 mm ProLimit standaard neopreen schoen. Daar kan je bijna de hele winter mee doorvaren. Mocht het nou echt heel koud worden, dan stap ik over op een Ion. Dat is echt een winterboot. Er zit ook thermolining in. Daarmee kan ik tot het vriespunt gewoon mee doorvaren en hou ik mijn voeten warm. Belangrijk is natuurlijk dat er zo min mogelijk water in en uit kan stromen. Mocht je nou een niet al te dikke winterpak hebben, een 4-3 of een 5-4 of een 5-3 pak... Dan kan je dat op een eenvoudige manier, kan je er langer mee doorvaren. Ten eerste door de beanies en de hoodies te gebruiken. Maar je hebt ook nog hele dunne vestjes. Dan kan je de multi-layer principe gebruiken. Dat is een vestje met een hoodie eraan. Waardoor je een extra laagje hebt over je pak. Dat houdt het water verder buiten, houdt de windchill tegen. En daardoor kan je toch weer wat meer aan en kan je comfortabel en veilig weer de winter door. Die de meeste surfers altijd willen vermijden zijn de schoenen. Dus ik had het over koude voeten en de handschoenen. Die schoenen, daar begin ik eerlijk gezegd redelijk snel al mee. Want hoe warmer je voeten zijn, hoe warmer je lijf is, hoe warmer je lijf is, hoe warmer je handen zullen zijn. En dat betekent dus ook dat ik dan langer zonder handschoenen kan varen. Dus als je een hekel hebt aan met handschoenen varen, gebruik dan ook schoentjes. Het klinkt raar, maar je verliest zoveel warmte door je voeten anders dat je lijf koud wordt, je minder lang kan varen en je handen worden daardoor ook eerder koud. Al het bloed trekt zich terug naar je core. Dat wil je gewoon niet. Dus hou dat hoofd warm, hou die voeten warm. Mocht het nou zo zijn dat je echt niet meer zonder handschoenen kan varen, gewoon omdat je je giek niet meer voelt, dan is het gewoon niet veilig meer, zal je terug moeten naar de kant of je zal toch door moeten gaan met handschoentjes. Ik gebruik als het kouder wordt handschoentjes met leren binnenpalmen en neopreen aan de buitenkant. Als het dan nog veel kouder wordt, dan stap ik over op de wanten. Die geven de meeste warmte en het liefst de voorgevormde wanten. Mijn vrouw heeft vorig jaar gesurfd met handschoenen die voorgevormd waren. En ze kon daar goed mee varen. Dus dat ga ik nu ook uitproberen. De laatste tip is eigenlijk een zwemvest of een impactvest. Het is redelijk dik. Het is allemaal isolatiemateriaal. Het is een soort foam dat water en wind tegenhoudt. Het scheelt enorm in de temperatuur.
Dus je kan ook weer langer doorvaren. En het is ook een veilig idee. Bedankt voor het kijken en tot de volgende herfststorm. Tot op het water. En boom!